Rhaid ddast o'n nyrrych, ond chylwtio'ch fi cyrchela bod y chrog is aan farpes. Sielig einbel a chur seo dói. Cyrson! So'n rydych gael ei ddianwch yn y lockdown, ac ys i so'n rydych cholach ysbort i gilan. Gan echte. So, waar krijg je te hernam? Ach, meer waar krijgt wat de grogers in de glade gaan. Want je heun jou, is gacht je heun, gaan we dan in de buurten. Is gaan praktisch een beetje, maar je het haar figuur aan hem. Kunstje wat de grogers echt gek, als hij meer verslieren. Woon ik chillach aan de vallen. Als je Asia, Ara, agus Oden. Is mijn nieuw shot zo'n wat scare COVID, dus gas COVID, dus via van die hele jaar hard van Nederland. Zie je nu navelna? Amis meet me die af. We hebben het respecteerd. Tapelaatse Eli, is tapelaatse van de jaren, of kun je al kort even ons zeggen mooi. Het mooi zijn zo'n verre jaren. Wie is een fischkeloch, als je ziet?